Zondag sting er een interessante derby op het programma. EMS Oetermund tegen Lin. Een wedstrijd uit de 4e klasse D. Twee ploegen die aan elkaar gewaagd kunnen zijn, maar allebei nog niet de beste vorm te pakken hebben dit seizoen. En een wedstrijd die dus twee kanten op kan. Lin heeft afgetrapt, ze spelen met de blauwe boksen tegen de groene van EMS. Ondanks de regenachtige dag was er nog aardig het publiek naar Sportpark Kitskesberg gekomen. En die zogen EMS sterker van start gaan. Over de rechterflank is dit Appie Idlazi. Speelde in de zaal alles in het Nederlands team. En is een van de smaakmakers van de toersploeg. En hij probeert hier een penalty te forceren, maar dat was opzichtig. En het spel gaat dus verder. Appie Idlazi moet samen met Michael Koster voor de doelpunten gaan zorgen bij EMS vandaag. Dan zijn we een vrije trap voor Lin. Met achter de bal Luc Louise. En dat is een prooi voor keeper Jeffrey Kuipers van EMS. Hij heeft de bal snel uitgegooid en dan kun je EMS er opeens heel vlot uitkomen. Komt de bal bij Michael Koster. Daar zit dat Mitchell Dieters is metgelopen. Hij heeft de bal metgegeven aan Idlazi en Homer is uit. En dat shot dat gaat niet op doel. EMS is het gevaarlijkste in de openingsfase van deze wedstrijd. Dan Lin in de aanval. Combinatie is mooi en komt uiteindelijk bij Juri Mestrom. Die moet de voorzet gaan afleveren. Dat is een goede voorzet. Dat is de kopbal. Oh, net niet goed geraakt. Dat is Martijn Hulsbos. Die de bal uiteindelijk veel langs kop. Dat was dan ook de eerste echte mogelijkheid voor de gasten vandaag. Aan de andere kant weer EMS. Natuurlijk weer met Idlazi. Oh, kijk eens. Op de lat geschoten. Wat een shot. Is nog niet gedaan. De aanval van EMS gaat verder. En de voorzet wordt dan uiteindelijk weggewerkt. Prachtig shot van Appie Idlazi. Dan stinkt de lat in de weg. Krult de bal over keeper Tom Broens. En Lin dus met de schrik vrij. Dit is Jeremy van de Beek. Mooie actie. Nou, de zie kan je afgeven. Mooi shot weer. En de redding van Tom Broens. Moest ik even heel lang maken om de bal te kunnen keren. Prachtig shot. Maar vooralsnog geen doelpunt. Dit is Idlazi. En dat wordt geheukt. En is dat een overtreding? Jawel, zet de scheidsrechter de bal gaat op de stip. En dan is het Giovanni Swemers van Lin die een gele kaart kreeg. En nog veel belangrijker, de kans voor EMS op de 1-0. Idlazi zelf achter de bal. En binnen 1-0 voor de toesploeg. Vanaf de stip is het Appie Idlazi die zelf versierde penalty zeg maar binnenshoot. En dan is het duimpje terecht 1-0 voor EMS. Dat was het dan ook wat de eerste helft betrof. En we gaan kijken naar beelden uit de tweede helft. Met een lange bal van Davy Booyen. Want de keeper komt en die lukt de bal los. En dat is het schot van Koster en het wordt geblokt. Idlazi dan nog en dan is het gevolgen weken. Komisch moment hoor. Fernandes Mendes, dat denkt dat de bal over de lijn gaat. Maar Lin kan de bal overnemen. En dat komt er gevaarlijk uit. Is dit een overtreding? Ja, zegt de scheidsrechter. De overtreding van Davy Booyen en daar kreeg dan een gele kaart voor. Maar speelde toch ook de bal. De kopbal gaat uiteindelijk via de kop van een verdediger van EMS over de achterlijn. De corner dan nog. Weer voor gevaar gezorgd. Is dit een overtreding? Dus zit Roel Smeets bij de bal. Nog niet gedaan. En nu dan nog een overtreding. En nu gaat er wel op de stip. Het is een overtreding gezien van Jeremy van de Beek. En de scheidsrechter, ja, in eerste instantie leek de overtreding al gemaakt op Roel Smeets in de 16. Ja, dan zullen we maar zeggen 2 halve penalties is 1 hele. En dan mag Juri Mestrom gaan aanleggen voor de gelijkmaker. En er wordt tegengehouden de redding van Jeffrey Kuipers. Hij is de held van de toesploeg. Penalty gemist door Linnen. Ja, dat kan er ook nog wel bij. Lang tijd het keeper Kuipers niet om te genieten van het moment. Het shot is van Martijn Hulsbos. En opnieuw de redding van Kuipers. Dit is Matthäus Fernandes Mendes. Een prachtige naam van de speler van EMS. Met de ingooi. Komt het bij Idlazi. Druk naar Fernandes. Dan moet de voorzet afleveren. En dan komt de goal. Nee, geen treffer. In tweede instantie dan nog niet binnen.
Mitchell Dieters was heel wie doorgelopen daar bij de tweede paal. En Michael Koster vroeg zich af, hij mag de bal maar gegeven. Maar het duimpje is wel terecht voor Mitchell Dieters. Deed dat helemaal niet verkeerd, was bijna de 2-0 voor de toesploeg. Maar zolang EMS niet scoort, kan Lin nog altijd terugkomen. Luc Louise weer, de lange bal en de kopbal van Dennis Heidhuizen mist de richting. Wel nog een corner voor Lin. Vrije overstapje, daar komt het shot van Luc Louise en dat gaat over. Het vizier bij Lin staat nog niet op de goal van EMS gericht. Mooi, Appie het Lazari. Kopt de man uit. Oh, hij beter meteen kunnen schieten. Hij heeft te veel tijd nodig voor die kans. En EMS verzuimt dus om de voorsprong uit te bouwen. Lin weer in de aanval. Bal wordt opgevangen. En EMS kan weer op het gemak genoeg verdedigen. Invaller is Chris Alias. Neemt zich de tijd om Fernandes Mendes te bereiken. Dat is de man van de voorzet. Oh, achter het standbeen langs. Daar staat Happy Idlazi, dat is de kans en de 2-0. Nee, vergeschoten. Wat een grote kans opnieuw voor Idlazi. En dat hij de 2-0 moeten zijn. Prachtige actie van EMS met een voorzet achter het standbeen langs. Het is samba voetbal wat EMS laat zien, maar vooralsnog niet effectief. Lin maar weer eens met de lange bal, daar komt de kans aan. Oh, en dat gaat helemaal mis daar. Dit is Martijn Hulsbos, die zich blesseert. Een botsing met keeper Jeffrey Kuipers. En Hulsbos moet dan ook het veld verlaten. Hij zou geblesseerd uitvallen. Ongelukkige botsing met de keeper van EMS. Weer mooie combinaties dit. Bal naar de zijkant, Michael Koster. Daar is de voorzet en de redding is van keeper Tom Broens. En die heeft niet veel tijd nodig om de bal weer vlot uit te schieten. Michael Koster, actie voor de zijkant. Voorzetje komt toch nog bij het Lazari. Probeert zich de ruimte te maken voor het shot. Michael Koster dan. Geeft zelf. Mooie actie en daar is het shot. Voorlangs. Mooie actie van Michael Koster en opnieuw geen doelpunt voor EMS. En zo bleef het dus heel lang 1-0 voor de toesploeg. En kan Lin natuurlijk nog altijd terugkomen in de wedstrijd. Afstandsshot. En dat gaat over. Nee, het zit Lin niet met deze wedstrijd. Widoog Roel Smeets. Hij realiseert zich dat de laatste minuten verstreken. En EMS wint dus op eigen veld van Lin met 1-0. 1-0 vandaag, een nederlaag. Ja, ik zou niet zeggen dat jullie geen kans hebben gehad vandaag. Nee, dat kun je niet zeggen. Ik kan de jongens niets verwijten, ze doen hun best. Ze hebben een goede match gespeeld, ze hebben georganiseerd gespeeld, we hebben naar voren toe geprobeerd te voetballen. Maar goed, we scoren niet, zelfs een penalty lukt niet. En als je dat niet doet, dan blijf je onderaan staan en dat is wat we aan de hand hebben. Ja. Als we eigenlijk de 2-0 niet snel maken, dan kan het toch zijn dat ze eigenlijk dan de 1-1 op het laatste moment toch weer om de oren kunnen krijgen. Ja. En ja, we waaien het achter wel dicht, maar dan komen hier en daar wel kansjes van Lin. Maar ja, toch hebben we toch goed uitgevoetbald en samen de 90 minuten volgemaakt. En dan toch hebben we nog de 1-0 weten vasthouden. Dat is wel een compliment naar het team toe, vind ik. Wat geeft wel vertrouwen voor dit seizoen eigenlijk? Hè? Ja, dat geeft zeker vertrouwen als er een wedstrijd speelt. We hebben goede wedstrijden en mindere wedstrijden. En, algemeen als ze dan zo voetbal zijn, dus gaat voetballen niet altijd. Alleen maar een stukje ploeg, sterke ploeg, fysiek. Ja goed, dan liggen voetballen niet altijd, dan moeten ze zelf ook sterk zijn en, met fysiek voetbal. En als ze dat dan kunnen overhalen met die 1-0, dan is het een compliment voor de groep dat ze dan toch met die voetbalkwaliteit wat we hebben, dat we als groep zijn ook oppakken. En dat is heel belangrijk. En als ze dat voluit zijn, ja, dan goed, kunnen ze leuk meedraaien. En dan zijn we wel World Chips Land. De competitie is nog lang, opgeven doen we niet. Maar als je zulke wedstrijden speelt zoals vandaag, moet je punten halen. Je kunt het niet blijven doen. Want dan gaan op een bepaald moment die koppeltjes hangen en dan krijg je die niet meer omhoog. Dus we moeten op een bepaald moment wat punten gaan halen, dat klopt wel, ja.